Van harte welkom vanaf de Merden Lenizee weer. En het is eigenlijk weer tijd voor het programma Heurigtig. Neven ben ik met een zeer gewaardeerde vriend Fons Mulders. Fons? Tot lang geleden. Heel lang geleden. Heel veel carnaval gevierd, kerstmis gevierd, nieuwjaar gevierd. En toen was ze allemaal niet hier. Nee. Ja, maar met nieuwjaar zou het zwaar gezongen zijn met de kerst. Ik word even oedentrusten van de vermoeienissen van dit programma natuurlijk. Ja, dat is de meug van eerst, dat ik in de begreep, ja. Keurig en oedrustig, het eten, zo gaat dat. Ja, en de vastelovend gewoon doorgekomen. Heel goed doorgekomen, echt. Dus toen was we helemaal klaar voor de verkeersingen die eraan Ik heb eerst komen. genoten van de optocht in Maria Hoop, dat vind ik ieder jaar. Ja, maar dat is zo afgelopen, dat is niet lang. Nee, dat is een fijne optocht, die jongens doen dat zeer goed, die organisatie, die vereniging en de vrijwilligers. En ik moet dus zeggen, waar een klein dorp Groningen kan zijn, in de optocht. In de optocht, ja tuurlijk. Wieveel praalwagens waren er? Weet ze niet. Volgens mij worden 38 deelnemers. Oh, dat is net zoveel als er met jongen eind. Ja, dat is ook een beetje beter dan de deelgaard komen door, kom ik kijken wie het nodig is. Dat ziet er echt goed uit. Ja, ik kan beter samenvoegen, ik kan er van deelgaard gewoon kijken, ken ik ook Van de tegen. deelgaard door omheen lopen, dat is ook niet. Het is 2 dagen van door. Ja. Fons, natuurlijk ook deze keer weer heel interessante gasten vandaag hebben we wat nemen gaan. We hebben ze allemaal metgebracht. Ik heb op dit moment bij mij Clemens Meerts. En Clemens ken ik natuurlijk al erg lang, hoewel hij nog zeer jong is, maar ik ken hem toch al lang. Hij is specialist op het gebied van verkeersboetes en bezwaren en zo. Hij is eigenlijk een collega jurist, maar een heel eigen vakgebied in een kantoor in Beegde. En met regelmatig de pers te halen. En ik dacht eigenlijk, we hadden deze week wat publicatie over verkeersborden die verkeerd stonden en heel veel boetes die verkeerd opgelegd zouden zijn. En toen dacht ik gewoon Clemens eens vragen of hij ons eens wil komen vertellen hoe dat precies in elkaar zit en wat hij daaraan kan doen. Dus dat is op zichzelf leuk. Ook leuk is, Clemens is eigenlijk ook een beetje politicus. Tegenwoordig zit er alleen nog maar een beetje in de gemeenteraad van de gemeente Maasgouw, heb ik begrepen. Maar tot voor niet heel lang geleden zat er ook nog in de provincie voor de VVD. Dat klopt toch, hè? Ja, dat klopt, ja. Laten we de politiek maar vergeten, laten we meteen in de problematiek duiken van het verkeer. Wat is er aan de hand? Wat is aan de hand? Het nieuwtje momenteel is eigenlijk dat men niet alleen moet kijken naar de snelheidsmeting. Daar ben ik jaren geleden min of meer met begonnen om dat goed onder de loep te nemen van wat kan er allemaal fout gaan bij het meten van de snelheid. Hè? Maar ook de regel die overtreden wordt, dus wie hel mogen ze er eigenlijk rijden. Daar kan dus heel erg lang onderbelicht geweest, ook bij mij in mijn werk. Maar nu we ons er toch gaat meer op richten, merken we dat we daar best wel veel succes mee halen. Onlangs met de tunnel in Maastricht. Dat daar bleek dat dus de politie niet kon aantonen dat ze voldoende borden 80 km per uur neer hadden gezet. Omdat ze op een autoweg standaard 100 of een autosnelweg 130 mogen. Dat moet wel duidelijk zijn. En ook elders in het land beginnen rechters er ook in met te gaan dat ze verlangen dat dat goed onderbouwd wordt, dat dat in orde is. Maar als je dan voldoende borden plaatst en als die er niet voldoende zijn, dan zijn al die boetes die er gemaakt werden, daar kunnen ze bezwaar tegen aantekenen en die zijn dan eigenlijk wat Michi eigenlijk interesseert voor ons, om de wieveel meter moeten die borden dan staan of om de wieveel kilometer? Ik zeg maar. Ja, normaal geldt een verkeersbord tot aan elke afslag. Of tot aan elke nieuwe weg. Dat is op een autoweg is dat niet anders. Dus als er weer een afrit of een oprit is, moeten de borden herhaald worden. En dat is ook een discussie die speelt met de kwestie van het Rode Kruis. Hè. Dus ze mogen zijn rijstrook niet berijden bij een rood kruis. Daar wordt volop op bekeurd. Op zich een hele goede zaak natuurlijk, hè, dat er op gehandhaafd wordt. Alleen het klopt vaak niet, omdat er heel vaak een afrit is. En een afrit heft het Rode Kruis weer op. Ja. Bij echt deed zich dat volgens mij voor. Dat er ook wel eens mensen zijn die dan een bekeuring krijgen en dat zijn we nu aan het uitprocederen om daar misschien ook nog het mee te behalen. Maar het gaat dus met name om de snelheidszaken, dat het wel duidelijk moet zijn. Was bekeurd voor 80 het heller rijden dan 80. Hoe het 80 is, dan moet er ook 80 staan. Nou ja. Goed, dus het gebeurt niet allemaal volgens de regels, dus het is sowieso verstandig om even zo'n boete aan de vuur te leggen. Ja, dat sowieso. Heel vaak komen mensen met een vraag van ja, ik heb een bon en ik denk dat hij niet terecht is om reden X.
Zeg, ja, eigenlijk is reden X vaak nog net eens heel interessant, want wat de mensen zelf denken, daar kent ze niet zo heel veel met. Soms wel, dus we willen de informatie wel hebben. Maar als wij een boete binnenkrijgen ter controle, kijken we naar heel veel zaken. Onder andere ook X, wat de lui zelf aandragen, en dat in samenhang met de informatie wat uit het dossier blijkt. Maar nu, die borden, want dat stond in het artikel van de Limburger, meen ik. Dat is ook nog genoemd als degene die dat becommentarieerde. Er bleken borden te staan op wegen zonder dat dan voor een verordening is dat die borden daar mogen staan. Ja, dat is ook nog een kwestie die heel hot is. Is dat het gerechtshof inmiddels, dus de hogere rechter, het gezag dat een verkeersbord ook moet gedragen worden door een verkeersbesluit. Dat hebben ze eigenlijk nooit gezag. Sterker nog, ze hebben ze het andersom gezag. Het was niet aan de weggebruiker om zich daar met te bemoeien. Een bord staat er al, is het door de buurman geplaatst, dan is het geldig. Nu zijn ze daarop teruggekomen. Een bord moet wel rechtsgeldig geplaatst zijn. Alleen, daar kennen we zo weinig met, want we weten van tevoren niet of dat speelt. Dus dan zouden ze dus bij elke bon, bij de gemeente, moeten gaan navragen of er een verkeersbesluit is. Dus voor ons, zeg maar, commercieel niet zo interessant. En voor de doorbeter in zijn eigen boete, dat zou kunnen zeggen, nou laat me dat eens opvragen en kijken of dat er is. Maar dat is een soort fishing expedition. Maar dat is een beetje het bekende voorbeeld van de buurman die maakt een parkeerverbod voor zijn stoep, voor zijn huis. Ja. Een wachtverbod en een parkeerverbod. En dan mogen ze dan wel gaan staan, maar er werd toch beboet. Ja. En dan moest ze ook betalen. Ja. Want weliswaar is het verkeersbord niet rechtsgeldig neergezet. Dit volgens de regels neergezet. Maar ja, dat moest zich dan houden, want het zou verwarring kunnen werken. Absoluut. Dat is het idee. Alleen dus nu de allernieuwste jurisprudentie is dus weer dat we daar weer aan gaan twijfelen. Alleen als een rechter één keer gaat gezag heeft, dan gaan wij juristen dan met lopen. En dan denken we van, dit is het. Terwijl het moet zich altijd nog uitkristalliseren in hoeverre, wanneer wel en wanneer dat niet geldt. Want dan komen ze altijd nog met, ja, als ik dat dan weer aanvuur, dan zit de rechter, ja, maar dat is een foute lezing. We bedoelden dit of we bedoelden dat, dus dat schaven ze altijd bij. Het is wel altijd het geval is, als ze dus staande weer schouden, dan is het eerste wat ze die vragen, ja, waarom hebben ze kunnen geworden, waarom hebben ze het heil gereden? Ja. En zo ze dat dan toegeeft, dan neem ik aan dat ze door een hele hoop met hun kracht heeft. Als ze toegeeft, dan deed dat voorste deur dicht. Ja. Dat maakt het soms heel moeilijk. Dus dan krijg je een hele leuke zaak binnen. En dan bijvoorbeeld iemand zegt van, ik kan op straat X kan ik geen doorgetrokken streep overschreden hebben, meneer de rechter. Want op straat X is geen streep. Dan zijn we blij met zo'n zaak. Alleen als er zo'n klant met hem zo'n zitting, dan zegt er tegen de rechter, ja, maar ik zal u eerlijk vertellen, het was wel op straat E. Dan zet de rechter, dan passen we dat aan en dan blijft die bon in stand. Dus dat is wel heel zonde wat de lui vaak zelf vertellen. Dus ze kunnen beter niks zeggen. Of nog liever gewoon ontkennen. Dat was eigenlijk ook mijn vraag, dat ze veel beter kunnen als ze de gaan naaien. Dus veel beter zeggen van... Dat is een typisch weer van Ton Wetter, de bekennende verdachte. Die heeft dat ongeveer altijd wel gedaan. Ja, dat kennen we. Ja. Dat is iets met ervaringsdeskundigen of zoiets. Ja, ik heb zo'n beetje de indruk dat er wel werd. Misschien moet ik op de naam nog eens raadplegen in onze registers. Maar toch, Clemens, ik heb ook wat boekjes geschreven hè, over die specifieke vakgebieden, ook over belastingvorderingen. Of wie begint die ongeveer over? Nee, het boekje heet Bekeurd wat nu. Bekeurd wat nu? Ja. En dat kunt ze op kriegen ergens op gewoon op bol.com. Het logo in de winkels, misschien op sommige plaatsen nog. Het is wel een beetje verouderd, maar in de kern geeft het wel heel goed weer wat we doen. En eigenlijk ook een beetje wie we het doen. We hebben ook wat concurrentie doorgekregen, dus achteraf gezien had ik dat boek beter gaan niet kunnen schrijven. Ja, hoe dan ook, voor de kijkers, als je met een boete zit, zet je met Clemens contact opnemen. En hij werkt voor Prodeo. Dus bekijk het even en op het moment dat er gaat inzet, hij gaat het ondernemen, dan werkt hij op het resultaat. En dat is natuurlijk heel prettig. Hè? Ook goed verdicht om te weten als een keer een boete krijgt. Dat gebeurt natuurlijk nooit. Hè? Maar dan... uitzondering bevestigt de regelen. Ja. En Clemens zelf, hij weet alles van de weg, hè, want hij zelf ook classic cars, dus zijn hobby. Dus ik ga die ook van de weg af, heb ik me laten vertellen, met het nieuwe klimaattransitie voornemens van de overheid. Oude karren van de weg af? Nou ja, ik ben eigenlijk een beetje dubbel erin. Ik heb een oude XCS van 78, dus dat slurpt wel gat. Maar ik heb dan even ook een moderne auto die grotendeels op stroom draait van mijn zonnepanelen.
Dus ja, ik weet niet. De compenseert, dat is in balans. Dus dan rieg je eens per jaar met de slurper en de rest van het jaar met de fiscaal zuinige auto. Maar het ging me niet om het fiscale voordeel uiteraard. Nee, het ging meer om de pret. Nee, om het milieu, ja. Nou, in ieder geval bedankt dat Safi dus komt vertellen over die dingen. En denk eraan, als het nodig is, neem even contact op met Clemens en regelt alles.